Wat is sterk? Dankjewel. Ik zit er nog in, ik vind dat zo een schijnt. Proost! Wilbert! Mariska, bedankt. Proost! Bedankt voor de fijne medewerking, laatste jaar. Wat een keer Jacques, wat is Ik kom weer terug naar het normale werk, ik werd niet meer verwend. Want alles zelf moet doen. Maar José! Wat is Senneke? Er is de pap met bloemen en golden lepels bij de mat. Er is te veel om op te noemen, nee dat kunt niemand wat te kocht. Maar laat me nog maar even blijven, ik ben het hier nog lang niet moe. Al zien die engeltjes wel lieven, hier zien nog hele goeie nu. Dus wat een engel en dat pepke, voor mij dan nog maar even staan. Ik neem mee later wel een hebke, ben hier nog lang niet uitgedaan.